Toen de olieraffinaderij in de jaren 20 van de vorige eeuw naar Aruba kwam, was dat een belangrijk moment in de geschiedenis van Aruba. Het heeft veel voorspoed gebracht, enorm veel ontwikkeling en ook Aruba een groot eiland gemaakt met enorme multiculturele samenleving. Wij staan weer op zo'n punt. En deze keer om een alternatief te zoeken voor het groot gebied waar de olieraffinaderij gevestigd is. De uitdagingen om het gebied schoon en klaar te maken voor een nieuwe ontwikkeling is een enorme uitdaging voor een klein eiland als Aruba. Maar het besluit is een besluit dat wij voelen dat ook wereldwijd steun krijgt. Wereldwijd, omdat de wereld een transitie maakt naar alternatieve energie. En waar zo'n klein eiland Aruba het besluit neemt om een olieraffinaderij die ooit het wereldgrootste is geweest, om het besluit te nemen om die te ontmantelen, het gebied schoon te maken en voorbereiden voor een nieuwe ontwikkeling, is een enorme besluit, een enorme beslissing die Aruba heeft genomen. Een historisch beslissing. En in deze traject hebben wij Nederland verzocht, de Nederlandse regering, om ons daarin te ondersteunen met technische hulp. Laat me ook direct erbij zeggen, niet met financiële ondersteuning voor de kosten daarbij, maar juist voor de technische ondersteuning dat zo'n grote exercitie nodig zal hebben. Op Aruba, en ik heb het als buitengewoon plezier ervaren, heel kort, om met de premier, Mark Eman, en ook met diverse leden van het kabinet vandaag te spreken over dingen die Aruba aangaan en ook dingen die het Koninkrijk aangaan. Ik doe dat, u zei al, ik ben op weg naar Colombia voor een EU Latijns-Amerika top, maar ik kwam van de COP, oftewel de grote klimaatconferentie in Belém, Brazilië. En dan is het wel heel mooi eigenlijk als en die gaat natuurlijk over duurzaamheid, over de oerwouden in dit land, de oceanen. En dat is ook van grote betekenis voor Aruba. Want ook klimaat en de klimaatveranderingen en uiteindelijk het halen van de 1,5 graad doelstelling en de klimaatneutrale wereld is ook in groot belang, niet alleen van Nederland, maar ook van Aruba. En ook van het Caribisch gebied. Heel in het bijzonder. En dan is het inderdaad weer heel passend vanuit de kop om hier te zijn en dan uw besluit te horen aankondigen over het sluiten van de grootste raffinaderij in de wereld. Die ook inderdaad een hele belangrijke rol heeft gespeeld. Overigens hebben we het begrepen ook nog een keer in de Tweede Wereldoorlog. Maar onvoorstelbaar veel mensen op Aruba hebben gewerkt en daar ook ongetwijfeld heel veel verhalen over hebben van vader op kind ook zijn overgegeven. En dat maakt dat dit ook een, denk ik, emotioneel besluit is voor de Arubaanse bevolking. Maar duurzaamheid vereist moedige besluiten. En ik denk dat het besluit wat uw kabinet en wat u als premier heeft genomen, zo'n moedig besluit is. Want op deze manier draagt u, denk ik, bij om ervoor te zorgen dat Aruba die ontwikkeling naar een duurzame samenleving ook kan maken. In dat kader is het inderdaad zo dat Nederland sowieso kijkt naar de manier waarop we nu technisch kunnen ondersteunen bij dit ontzettende grote project, wat ongetwijfeld vele jaren gaat duren, maar in die weg naar die duurzame economie en duurzame energie en groene energie wil Nederland graag bijdragen met een stevig bedrag. Ik ga zo even op mijn visie kijken om te zorgen dat ik exact het goede bedrag zeg, want anders wordt het toch een beetje vervelend. Met een bedrag van 53,6 miljoen euro. En dat staat ongeveer gelijk aan 110 miljoen Arubaanse florien. Aan de versterking van het elektriciteitsnetwerk. Want dat is met groene energie noodzakelijk. Het is sowieso noodzakelijk. Dat merken wij ook elke dag in Nederland. Maar het is ook denk ik in Aruba noodzakelijk om daarmee voorbereid te zijn op de energietransitie. En geven wij ook graag het bedrag en kijken hoe we dat op zo snel mogelijke manier ook kunnen inzetten voor de versterking van het energienetwerk.